Yo mensen, hier een nieuwe video op mijn kanaal. Vandaag weer een nieuwe video van de Wico Lenny 4. Yay! Hoi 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 hoi. Oké, Wico Lenny 4 heb ik gekocht. Dus die ga ik hier in het menu mee. Dit is de Wico Lenny 4 roosje. Dus hij zit hierin. Kijk en dan trek ik. Ik kan hem niet openmaken, maar ja, wel. Maar een centje dan wat ik altijd doe. Alleen veel doen. Op mijn mesje. Oké. Oh, waarom doe ik het eigenlijk? Oké, allereerst zitten de gsm in. Maar die ga ik jullie straks laten zien, dus. Dus, de gsm moet er uit. Dan gaan we kijken wat er verder in het doosje zit. Hieronder zit nog, onder dit zit nog wat briefjes. Voor dank u wel voor te kopen. Ja. Ja. 2 simkaarten, ja. Het is een mooie gsm ook. En hier nog een uitlegbriefje, maar dat hebben we niet nodig. En hier hebben we dit voor een beeld. Ah, kijk, dames en heren. Dit is voor een simkaart of zo in te steken. En ik had het hier ook nog hier. Hier ligt die. Kaartje. Nee, het gaat niet. Nee, maar ik ga dit er wel in steken. Het is niet voor dat. Maar ik dacht van wel, maar ja. Ik had het fout gedacht. Het is oké. Ik ga dit dingetje terug doen. En in mijn doosje zitten, want als ik een nieuwe simkaart heb voor in deze te steken, dan kan ik het wel weer gebruiken. Maar ik heb nu, dit zijn er 2, maar ik heb er dan maar eentje nog. En wat er nog verder in zit in de doos. Dit vakje gaan we nu kijken. Allereerst zit er dit in. Voor en je kabel ook natuurlijk. En dan zit er nog één ding bij. En dat zijn je oortjes. Het zijn wel goede oortjes dat erbij zitten. Nog redelijk goede. Ik gebruik ook veel oortjes voor mijn kanaal. Soms speel ik Roblox, maar dat heb ik nog niet op mijn kanaal gezet. Denk ik toch niet. Nee, ik denk het niet. Dus nu gaan we naar de gsm zelf. Ik ga eerst over de camera. Nee, hoeveel inch scherm dat hij is. Daar ga ik eerst. Het is een 5-inch scherm. Het is een Wico Lenny 3. Hier staat een Wico logo. Hier. Ja. Dit is een 8 megapixel camera. 8 megapixel camera en dit is een... Oh, nee, dit is een 13 megapixel camera.
En dit is een 5 megapixel camera dus. Nee, wacht. En nu ga ik hem opstarten. En de lader zit van boven. En nu ga ik het kaartje erin steken. Het goed vast. Ja? Nee. Nee, dat hebben we dat niet gedaan. Echt? Van ons niet. Oké, nu ga ik het kaartje insteken. Hier langs de zijkant in. Ik heb het. Nee. Nee. Omdat hij nog op school ligt. Wat zijn er dan wel aan het doen? Video aan het maken. Oké. Nu naar beneden. Oké, dus ja. Dat is toch een leuke video, hè? Dus oké. Ik ga jullie wel zeggen. Voor de dag. Wacht, even wachten. Dag. Dag. Zie je mij daar nog? Dag.